Brandoil Tankstations, Hilarius Creatieve Reclamemakers en de Promotion Support Club van FC Zutphen, enthousiaste aanhangers van FC Zutphen Internet TV. Ja, Taco, 0-5 nederlaag tegen SVI. We waren van tevoren al wat beducht voor, ook denk ik vanwege de vele afwezigen. Maar hoe heb je de wedstrijd gezien? Ja, net als de andere, dat 0-5 is geworden. Klaar. Ja, en ik dacht dat we de doelpunten ook wel gemakkelijk weggaven. Ja, daar kunnen we ook heel duidelijk over zijn. Dat waren allemaal persoonlijke fouten. En we zijn gewoon slecht de wedstrijd begonnen. Hoewel de eerste 10 minuten viel nog maar mee, maar daarna vielen een aantal jongens echt door de mand. En ja, dat heeft gewoon ook met een stukje karakter te maken. En dat heb ik bij een aantal gemist vandaag. En daar kunnen we keihard in zijn. En dat wordt gewoon ook keihard afgestraft door de tegenstander. Want als je zulke fouten maakt, ja, dan loop je achter de feiten aan. Ja, de vraag is van, we zitten natuurlijk echt in de problemen op dit moment. Hoe verder? Ja, ik weet niet welke problemen je bedoelt, maar we hebben vandaag gewoon niet gewonnen. En we gaan gewoon volgende week weer verder met de beste 11 die we hebben. Nou, als ik kijk naar de stand, dan geeft dat geen reden tot optimisme, denk ik. Nee, we staan niet bovenin, dat klopt. We staan nog boven de streep en daarmee is tot nu toe alles gezegd. Maar moeten er ook maatregelen genomen worden, ook in de opstelling, in de samenstelling? Ik zag vandaag een paar A-jeugdspelers die op zich heel goed invielen. Zag jij dat ook? Ja, dat is ook het enige positieve wat ik vandaag gezien heb. Ik heb de jongens ook een compliment gemaakt, dus daar ben ik heel blij mee. En we gaan kijken hoe we dat de volgende wedstrijden gaan invullen. Ja, is de vereniging er voldoende van bewust dat we alles in het werk moeten stellen om ons in die tweede klasse te houden? Nou, volgens mij wil iedereen erin blijven, dat lijkt me duidelijk. En we hebben ook een bepaalde lijn uitgezet bij FC Zutphen en daar staat ook iedereen achter. En daar zijn we nog steeds mee bezig en dat gaat met vallen en opstaan. Nou, we zijn een paar keer nu gevallen. We hebben ook goede wedstrijden gespeeld. Wat mij eigenlijk gewoon het meest irriteert is de instelling van een aantal mensen. En daar zullen we van de week best wel wat gesprekken over voeren.